Als ik dan weer in de boot zit, dan ben je echt midden in de natuur, op het water. En dan hoor je die belletjes zo langs de boot als het helemaal stil is. Je hoort alleen je eigen beweging. Ja, dat maakt dat ik wel een beetje verliefd ben geworden op de sport. Ik krijg wel vaak te horen van, jeetje, hoe doe je dat allemaal? Maar het voelt voor mij echt best wel vanzelfsprekend. Ook omdat ik het vanaf mijn allereerste jaar heb gedaan. En het trainen wordt steeds ietsje meer. Dus dat gaat heel geleidelijk. En ik vind het roeien superleuk. Ik vind mijn studie superleuk. Dus het voelt niet als een opoffering om dat allemaal te moeten combineren. Je moet veel doorzettingsvermogen hebben en heel goed kunnen plannen eigenlijk. Maar aan de andere kant zeg ik altijd van, een gemiddelde student die staat tot 5 uur in de stad en komt 1 uur 's middags een keer zijn bed uit en gaat dan beginnen met studeren. Dan heb ik bij wijze van al 2 trainingen gedaan en kan ik ook beginnen met studeren. Dus. Je kan een topsportbeurs krijgen als je aan bepaalde sportieve eisen en aan studie-eisen voldoet. Sowieso is het fijn om altijd bij Kees Reitsma terecht te kunnen, dat is de topsportcoördinator. Wat me ook heel erg geholpen heeft, is dat ik beschikking krijg tot videocolleges. En dan kan ik bijvoorbeeld, als ik in Amsterdam moet trainen, daar mijn colleges volgen. Of in het buitenland als ik daar een wedstrijd heb. In Groningen heb je 2 studentenroeiverenigingen, EGI en GIAS. Ik vind het ook altijd heel gaaf als bijvoorbeeld in een eerstejaarsklassement zowel EGI als GIAS het goed doet. Want ja, we zitten toch in 1 stad, dus alle studenten die hier komen, daar moeten wel vechten, zeg maar, wie welke roeier krijgt. En als je dan toch allebei het beter doet dan roeiverenigingen in de rest van het land, dat is wel heel cool. Want sommige mensen die hier lid zijn, zitten nooit in de boot. Die komen hier voor de borrels. Maar op mijn leven heeft het inmiddels heel veel invloed eigenlijk. Ja, hier heb je echt een ploeg wat een soort jaarclub is. Ja, wat voor mij superleuk is, als ik naar het WK ga, dan zit de hele vereniging vanuit Nederland mij te volgen. Dus die betrokkenheid onderling, het is een hele hechte vereniging. Het RTC is het regionaal talentcentrum van het noorden eigenlijk, RTC Noord. Bij het roeien kom je bij het RTC als je bepaalde snelheden in de boot en op de ergometer haalt. Ja, op dat moment kun je gewoon gebruik maken van allerlei extra faciliteiten die je ondersteunen om het beste uit jezelf te halen. Je krijgt vooral veel hulp bij het combineren van je studie met topsport, om alles een beetje in goede banen te leiden. Er zijn wel verhalen van Groningse roeiers die gewoon binnen 4 jaar bij de bond roeien en de Spelen kunnen halen. Dus je kan echt van 0 naar de top komen in een heel korte tijd. Als topsport echt jouw passie is, dan kun je zeker in het Groningse roeien terecht. Vooral omdat EGI en GIAS ook goed samenwerken en je veel ondersteuning vanuit het RTC krijgt. Als je veel talent hebt, is dat ook net het laatste duwtje wat je wel nodig hebt om aan de top te kunnen komen.